Zeeuwse scholen versus het kabinet. De rechtszaak over de proef die het treinverkeer in de provincie lam legt ging van start. En het Zeeuwse standpunt is duidelijk. Deze regio had moeten worden ontzien. En verder in deze uitzending. De aangespoelde potvis is er vandoor. En bijna 1000 ambtenaren erbij. Goedenavond. Vandaag diende een unieke rechtszaak in Den Haag. De Stichting Scholierenvervoer Zeeland stond tegenover het kabinet. Dat vanwege het besluit om een treinproef te doen op het Zeeuwse spoor in 2029. 4 maanden lang geen treinen tussen Vlissingen en Goes is wat de scholen betreft geen optie. Dit is waar het om gaat. Het besluit om geen treinen tussen Goes en Vlissingen in 2029 te laten rijden en dat 4 maanden lang. En daarna nog eens maanden hinder op het hele traject Roosendaal-Vlissingen. Het kabinet zegt dat het nodig is om het verouderde beveiligingssysteem op het spoor, dat stamt uit de jaren 60, te kunnen vervangen. Het Zeeuwse traject kwam na onderzoek naar voren als beste locatie, want tussen haakjes, het treft maar 3000 reizigers per dag. Terwijl op andere trajecten soms wel 10.000 reizigers ter dupe zouden zijn zonder trein. De Zeeuwse scholen zien de proef niet zitten. De impact van maanden geen trein is gewoonweg veel te groot, zeggen ze. Marieke Kerklaan was vandaag bij de behandeling van de zaak in Den Haag. Hier voor de rechtbank in Den Haag was er vandaag aandacht voor Zeeuwse zorgen. Zorgen over studenten en scholieren die mogelijk wegblijven van opleidingen als in 2029 een treinenproef plaatsvindt. Er is te weinig aandacht geweest voor Zeeland als krimpregio, zeggen ze. Iedere medewerker is er één, maar dat is soms bepalend of je groep wel of niet kunt starten. Of je een klas wel of niet door kunt laten gaan. Of een opleiding zelfs wel of niet in de lucht kunt houden. Dus de belangen voor ons zijn heel erg groot. Het gaat niet alleen om aantallen reizigers. Ja, natuurlijk zijn er in Zeeland minder reizigers dan elders. Maar het gaat vooral ook om het feit dat de infrastructuur in Zeeland zo kwetsbaar is. Maar ook dat het voorzieningenniveau zo kwetsbaar is in Zeeland dat deze regio had moeten worden ontzien. De advocaten namens de staat zeggen dat Zeeland is gekozen uit een lang en degelijk vooronderzoek en dat alle belangen, ook die van scholieren en studenten, voldoende zijn meegenomen. Ook zeggen ze verder dat bussen een goed alternatief zijn. Ja, en daar denken wij echt anders over. Wij denken echt zeker, daar zag je een beetje het verschil tussen misschien wel advocaten die in Den Haag werkzaam zijn. Of beleid wat in Den Haag gemaakt wordt en de werkelijkheid in Zeeland. Want iedereen die in Zeeland woont en het een keer geprobeerd heeft om 's morgens in de spits Goes binnen te komen, richting het station te gaan rijden, die weet hoe lang dat duurt. En er is inderdaad gezegd, we hebben alles wel meegewogen en daarom hebben we dus die alternatieven. Maar dat zien we niet terug in de stukken over de besluitvorming. We zien daar niet terug dat er daadwerkelijk is afgewogen, oké, dit zijn de logistieke voordelen van Zeeland en dit zijn de grote nadelen voor de regio. Als we dat afwegen tegen andere mogelijke locaties, waar komen we dan uit? Die afweging is niet gemaakt. De rechtbank doet 20 mei uitspraak. Ik hoef u niet meer te vertellen dat de Vlakentunnel dicht is, 10 dagen lang. Het zorgt voor flink omrijden en lange vertragingen. Maar stel nou dat er op die omleidingsroutes ook nog iets mis zou gaan, een ongeluk of een pechgeval. Nou, daar is rekening mee gehouden. Bergingsbedrijf QC is op volle sterkte aanwezig op de omleidingswegen aan beide kanten van de Vlakentunnel. We hebben 2 lichte bergingsvoertuigen en 1 zwaar bergingsvoertuig staat daar zo gestationeerd. Van 's ochtends 6 tot 's avonds 8 staan ze permanent daar zo gestationeerd. Plus dat er nog een 3-4 autootjes rondrijden voor alles wat ze tegenkomen gelijk van de weg af te halen. De voorbereidingen voor deze grote opgave begonnen al een tijd geleden. Nou, daar zijn we toch wel een aantal maanden mee zoet geweest met de voorbereidingen. En het begint natuurlijk heel klein. Tot de laatste weken dan was het wel heel intensief met draaiboeken, schema's en dat soort dingen allemaal klaar te maken. Want het bergingsbedrijf heeft deze dagen een belangrijke functie in de bereikbaarheid van Zeeland. Kijk, zodra er wat gebeurt, dan staat het gelijk helemaal vast. Want omleidingsroutes, buitenom de omleidingsroute, zijn er niet. Dus haast is geboden en daarom staan we aan alle 2 kanten van de tunnel gestationeerd. Zodra er een melding is, en dat gebeurt 3-4 keer op een dag ongeveer, dan rijden ze van 2 kanten aan. Om wie het eerste er is gelijk de voertuigen weg te halen. Ja. En de doorstroming weer te garanderen.
Voor QC is dit een generale repetitie voor de langere afsluiting van de Vlakentunnel in 2029 en de afsluiting van de Westerschelde-tunnel begin volgend jaar. Want ook dan staat het bedrijf paraat. De politie heeft een man gearresteerd die 2 jongens in Goes zwaar zou hebben mishandeld nadat hij een opmerking maakte over wildplassen. Er werd al sinds november naar de verdachte gezocht. Beelden van de mishandeling werden naar buiten gebracht, ook in opsporing verzocht. En een van de tips die dat opleverde was succesvol. De verdachte is 18 jaar en komt ook uit Goes. De dode potvis die gisteren aanspoelde bij Renesse was vanmorgen weer verdwenen in zee. Het 16 meter lange dier was weggedreven, ondanks de boei die aan zijn staart was vastgemaakt. De kustwacht vond de potvis uiteindelijk terug vanuit een helikopter. Nu is het wachten op het moment dat hij ergens aanspoelt, bij vloed. Vrijdag spoelde er een beluga aan op het Banjaardstrand. En dat blijkt nu na onderzoek toch geen beluga te zijn, maar een zeldzame grijze dolfijn. Het dier was al zo ver vergaan dat een verkeerde conclusie werd getrokken. Toch is een grijze dolfijn niet minder bijzonder. De laatste keer dat er in Nederland één aanspoelde was 55 jaar geleden. Het slagersvak staat onder druk en dreigt een uitstervend beroep te worden. De Week van de Slager zet het ambacht daarom in de schijnwerpers. Je hebt natuurlijk mensen nodig die praktisch zijn. En de meesten gaan studeren of andere dingen doen die beter verdienen. Of, ik denk als je echt de jeugd motiveert, dat ze ook echt passie krijgen voor dit vak. Tegelijk merkt deze slager dat het koopgedrag van mensen verandert. Dat ze niet meer echt voor de stoofpotje en zo, wat we natuurlijk ook wel echt gewoon in het assortiment hebben, dat ze dat meer van goedkoper vlees pakken, denk ik, of zo. Toch maakt hij zich geen zorgen over de toekomst van zijn slagerij. Ik denk echt dat er wel in de toekomst mensen zullen komen die dit een mooi vak vinden en die ook zeggen van dat wil ik ook gaan doen. En ik ben nog lang geen 65. 67. Het aantal ambtenaren in Zeeland is de afgelopen jaren flink toegenomen. Er zijn meer handjes nodig omdat gemeenten extra taken hebben gekregen. Maar tegelijkertijd is het moeilijk om personeel te vinden. Bijna 1000 ambtenaren zijn er de afgelopen jaren bijgekomen in Zeeland. Blijkt uit navraag van Omroep Zeeland. Bij alle gemeenten kwamen er mensen bij. En de gemeente Borselen groeide relatief gezien het hardst met 42%. Alle gemeenten kregen er extra taken bij de afgelopen jaren. En daarvoor hebben ze meer mensen nodig. In Borselen komt er nog bij dat die gemeente het druk heeft met de energietransitie in het Sloeggebied. En met de mogelijke komst van kerncentrales die het Rijk daar wil bouwen. In de gemeente Borselen staat natuurlijk onbekend dat we mogelijk 2 kerncentrales krijgen. Ja, dat geeft zoveel impact op je omgeving dat je ook dat goed moet managen en je omgeving moet meenemen in die ontwikkeling. We hebben als gemeente niet zo heel veel invloed op de vraag waar komen ze. Maar je kan wel meepraten van wat als ze komen, onder wat voor voorwaarden gebeurt dat. Nou, om dat op een goede manier met je inwoners in gesprek te gaan, heb je gewoon capabele mensen nodig om dat te doen. Maar ook bij de provincie nam het aantal ambtenaren toe. Ja, er zijn meer taken bijgekomen. Denk aan bijvoorbeeld het stikstofdiscussie, natuurherstel. Maar denk ook bijvoorbeeld aan de regionale mobiliteitsstrategie. En vrij recent de regionale uitvoeringsdienst, waarbij wij het personeel hebben overgenomen van Terneuzen. En daar ook weer groei zien. Veel gemeenten geven aan dat het lastig is om goede mensen te krijgen. Vooral specialisten, zoals vergunningverleners of toezichthouders, zijn moeilijk te vinden. Bovendien hebben veel gemeenten een stoffig imago en niet iedereen wil naar Zeeland verhuizen. Ja, ik begrijp dat wel, omdat het toch, de gemeente zien mensen toch een beetje als, de gemeente is zo'n kantoor en ik kom daar alleen om een paspoort te halen of als ik een vergunning nodig heb. Dus dat snap ik wel. Maar als je er eenmaal in zit en hier werkt, dan merk je wel dat het eigenlijk zoveel leuker is dan dat je van tevoren denkt. De gemeente Borselen doet extra haar best om jonge mensen binnen te halen. En dat lukt met een speciaal trainee-programma. Dan maakt het niet uit of je aardrijkskunde gestudeerd hebt, veiligheidskunde of dat je de PABO hebt gedaan, ik zeg maar wat. Als je bij ons wil komen werken, bieden we jou 2 jaar lang een traject aan waarin we kennis leren maken met de organisatie en de verschillende disciplines die we hebben. En na een jaar kijken we waar ligt je affiniteit en dan gaan we ook gewoon gepaste opleidingen aanbieden, zodat je uiteindelijk kan doorstromen naar dat specifieke vakgebied.
En dat heeft succes, want de gemeente is in trek als werkgever bij jongeren. En er werken hier gewoon volgens mij nu ongeveer 60 of meer dan 60 jongeren onder de 35. Dus ja, trekt wel aan. Het is opvallend dat de ene gemeente veel meer ambtenaren heeft dan de andere. Ook als je het aantal ambtenaren afzet tegen het aantal inwoners. Veren en Schouwen-Duiveland hebben in verhouding de meeste ambtenaren. Hulst, Rijmerswaal en Capelle de minste. De gemeente Veren laat weten dat er meer ambtenaren nodig zijn omdat er jaarlijks miljoenen toeristen overnachten in de gemeente. En dat zorgt voor meer werk. Veel zon vandaag, ook een paar stapelwolken. Het werd 14 tot 16 graden. Morgen ook nog vrij veel zon, maar in de loop van de dag neemt de bewolking toe. En eind van de middag of in de avond is er kans op een bui. Op YouTube vind je een explainer over de 4 Freedoms Awards. Een uitlegvideo over de 4 vrijheden waar de prijzen voor worden uitgereikt overmorgen in Middelburg. En het gaat over de band van de bedenker van de awards, president Roosevelt, met Zeeland. Want ze worden niet voor niets hier uitgereikt. Interessante video, echt een aanrader. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.